Nou, je begint dus de eerste keer de wat gekleurde eruit te halen. Wie het een beetje voorlopen. Nou, dan heb je bijna een uurwerk, omtrent een uurwerk met een kistje. En dan haal je dus de rotzooi er ook wat uit. En nu ben je voor de derde keer aan de gang. En er komt denk ik een vierde en vijfde keer. En nu halen ze de meesten eruit. En hoe lijkt het dit hier maar de opbrengst? Leger als normaal, maar we zijn niet ontevreden. Het hangt wel op een andere plek. Meestal hangt het gewoon door de hele boom heen en nu zit er wat meer bovenin. En maak je nou een bepaalde handigheid, hè? Oh, je moet, ja, dat pluggen dat is vrij simpel, maar je moet er wat naar de prom zien, hoe ze eruit zien en dan weet je welke nou je eigenlijk wil pakken moet. Nou, we hebben een paar Thaise vrouwen, die zijn wel heel handig. Maar dat komt misschien omdat ze er meer tafeltennis of zo, ik weet het niet. Maar nee, het is gewoon, je moet het zien. Hallo? Ja? Wij hebben iets van de baas jet, dat de Thaise vrouwen, dat zijn de beste plukkers. Daar. Maar is het wie? Klopt het dat je hem zo goed in plukken bent? Ik weet dat niet. Nog maar zien. Dit is heel mooi. Mooi boom. Oké, dat is dus de koeienkleur. Ja, dit is een heel goede kleur, ja. En toen je hier voor de eerste keer pluk ik niet in. Wist je toen ik met die al dit is een goede kleur of dit is net een goede kleur? Of moet je dat leren? Jij mag een beetje leren, ja. Ik zeg bekende eerste keer voor mij. Dat is een beetje moeilijker. Ja, En nou is het een makkie. ja nu is het makkelijker, ja. Succes! Dankjewel. Dankjewel. En hij heeft nog een gezellige ploeg, want er binnen verschillende nationaliteiten. Ja, maar dat kan heel leuk met namelijk. Dat is aardig iets. Ja. Vanochtend heb je een kaart gestuurd naar een zieke. Nou, iedereen heeft de groeten er even opgeschreven. Ja, leuk. Je legt het even uit wat de bedoeling is. Nou, die gaat vanavond met een puur prum gaat in het ziekenhuis, die kaart. Dus dat is gewoon, ja, leuk. Ze nou en dan eens even niet een proeven. Nee, want dan kun je goed wel op het huisje zetten. Is dat een bekende valkuil? Nou, als je wat te volle van dat woord proost, dan gaat de stoelgang prima. Nee, ik kom er eigenlijk nooit aan als ik een plukken ben. Ja, nou ben ik weer voort, jongens. Hè? Ik zou zeggen, je kan je aardig verstappen hier. Maar Jimmer, maar zijn we daarmee bevangen. Goeiedag. Wij komen voor de boeken. Ja, nou dan moeten we hier wezen. Die zitten achter in de winkel. Dit is mijn boekenhoekje. Perivlien. Ik dacht, nou, ik ken wel meer mensen gerieven met mijn boeken. En ik kies zoveel boeken. Ik denk, nou, ik stal ze hier al hier uit. Want waarom heb je ze in een winkel? Nou, omdat er mensen in de winkel komen. En ja, dan heb je wel eens een praatje. En dan denk je, nou, die mensen willen graag lezen en de bibliotheek weer ophouden. Nou, ik denk dan, ken ik die mensen ook. Blijf maar zien met boeken. Dit is dus een boek van de VCL-serie. Wat is de VCL-serie? De VCL-serie is een echte christelijke boekenclub. Is al heel oud, want ik ben al bijna 50 jaar lid. Dus dat is al een heel lang.
En dan daarnaast is er ook nog een spiegelserie en die is echt lieke oud. Ik denk nog ouder. Dus als je hier boeken bij jou lenen wil, dan moet je wel houden van christelijke boeken. Ja, het is van christelijke beginsels. Henny Thijsseling de Boer, dat is wel een favoriet van me. Nou ja, de stijl van het schreeuwen. Ja, dat lokt je aan. De boutique liep gesmeerd. Ze had een goed contact met de mensen die hun afgedankte kleding kwamen brengen. Nou is eigenlijk precies hetzelfde als wat ik doe, hè. Afgedankte kleding en misschien de boeken van een andere... Jo, ken je hier wel in vinden? Jawel, daar ken ik me in vinden, ja. Dit is net een boek van de VCL of de Spiegel. Nee, dit ben echt moordboeken, zeg ik dan maar nee, dat lees ik net vol. Dat is net iets, ik moet een boek pakken en ik moet er even in worden, maar net in een moordboek, nee. Maar hoe kom je hier aan? Dit heb ik gekregen. Dit zijn wel hele oude boeken. Nou, deze die ben van mijn huid. En die ben natuurlijk vol ouder. En dat is natuurlijk, dat is ergens nog op christelijker basis. Maar dit lokt mij net zo. En we deze boeken wel eens uitleend? Net volle. Nee, ik doe hier weinig mooi. Dus de meesten komen weinig in dit hoekje. Dus dit is het sneuwe hoekje? Dit is het sneuwe hoekje, ja, echt. Nou, heel je nogal een gelegen rekken. Ja, die hebben we er eigenlijk correct bij maken. Omdat we krijgen zoveel mensen die bellen van... Ja, ik heb echt nog wel boeken en daar kennen we wel bij. Dus ik ben noodgedwongen weer een hoekje aan het ontruimen. En daar komt weer wat bij. Want er ben nog een paar die heel bellen. Dus er komt nog meer bij. Ik zou zeggen willen, elk die het van lezen hoort, is je van harte welkom.